Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, KKFH Kozijnen en Vierda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Nou, het is eindelijk zover. De allereerste wedstrijd in het nieuwe stadion. De tegenstander Helmond Sport. Bijzonder verzeld, want Helmond Sport wie in het oude stadion ook de laatste tegenstander van Cambuur. En nou dus de eerste. Het is alles in rep en roer voor die wedstrijd. Maar het komt al hier clear. En het zit vol. En er binnen protte mensen. En de sfeer is fantastisch. En dat maakt het deze wedstrijd toch wel tot een hele bijzondere. Ja, dit is wel heel speciaal. En wij maken het was zo normaal mogelijk geworden. Want het gaat om 3 punten. Maar we hebben goed voorbereid. We hebben vorige week getraind in het stadion. We hebben van de week getraind met de muziek aan, een keihard aan. Dat er lawaai is. We gaan morgen na de training op het veld. Gaan we dan naar het stadion voor de kleedkamers. Dat je echt idee het is je thuishonk. Ja, laat dan de supporters maar komen, want die matten erin. Met het Jerk bij de training, die had er zo'n zin aan. En dat ik toch dracht naar in of ik Rintro Ljouwert. Henk, we hebben zin aan zondag. En, dus die mat erin, daar gaat het om. Het gaat uiteindelijk vanzelfs ook wel degelijk om de sportieve zaken. Cambuur wil die wedstrijd gewoon winnen, naar het stadion of net. Er binnen hier en daar wat personele probleempjes. Henk de Jong rint ze even moois naar. Arno Casas, Jim Spaanse onwees, die zal debuteren in de basis, want Brian Nieling is er net. Die jongen die is 20 hier, die had in Noorwegen nog competitie spelen nou. Hij komt er uit het eerste elftal in de hoogste klasse. Ja, die hebben Barcelona spelen, die had het jeugd-EK spelen. Ja, dan moet het toch wel voetbal kennen. Ik miste, hij ging ervoor de Leeuw op de training. Die zal net in de basis beginnen. Dat wordt verder de Jong? Ja, dat wordt verder. Het staat nodig, ik ken de Leeuw, want dat had ik net verwachten, maar die ken ik op de bank. Nou, en dan Michael Kieftenbelt, die begint op de bank. Hij is nog net helemaal 100% wedstrijdfit, maar hij zit er wel bij, hè? Ja, nou ja, je mag van de week zelf de trainingsjongen. Toen wisten we het even om. En dan komt er gewoon in één keer een stuk leven in een groep. In organiseren, ook kwam er achter de broek zitten. En ik gewoon direct wezen. Dat is wat ik nou bedoel met ervaring. En dat hij nou erin komt of erin staat. Het is mooi dat hij haar. Die helpen ik naast het veld. Michael de Leeuw is ik naast het veld. Kieftenbelt is ik naast het veld in trainingen. Nou ja, dat is voor trainers is dat prachtig. Hij is 34 hier ondertussen. Hij had van alles beleefd. Hij had in Engeland voetballen. Hij had met Grains de beker woon. Had bij Emmen spelen. Enfin, gisteren maar terug. En dan zoen je ze op 24-jarige leeftijd. Het is wel clear, Michael. Maar daar denkt de speler dus even oorzoor. Nou, ik dacht niet bij 34, het is nu weer klaar. Ik voel me juist nog super fit. Ik heb nog heel veel zin om te voetballen en ik voel me nog goed. Dus ik wil graag door en toen meldde Cambuur zich. Wat was het wat jou over de streep hielp, zal ik maar zeggen? Door de groep, door de staf, hoe iedereen over het nieuwe stadion praat, over de club. Dus dat was alleen maar positief. Ja, dus ik werd steeds enthousiaster en uiteindelijk is dat tot de deal gekomen en heb ik heel veel zin om nu van stad te gaan. En dit is de opstelling van Cambuur. Met Marsman in het plak van Paul. Casas in het centrum van de verdediging van Nieling. En de Jong dat neemt het plak in van Michael de Leeuw. Voor de rest zit het zat het in de eerste wedstrijd ex-tier. En sjoch dit nou eens, dit stadion. De verwachtingsvolle emoties die gloepen werkelijk over het veld heen. En dan is het om Cambuur om daar wat mee te doen. Dit is de eerste poging waarvan je zeggen kunnen. Dat is net onaardig. Hij is afkomstig van deze man. Nicky Soeren, de onvierder van Cambuur. Maar hij krijgt de bal er net in. Het blok is goed. Wat zet wordt erop verder de Jong. En dan komt er het schotje. En de keeper zit er mooi een handje jongen. Wouter van der Steen. Nog een keer die sliding. Die te goed is van Narti. En dan is het Soeren die er mooi van terug gaat. En ja, die krijgt de bal er krijgt net in. Tergend langzaam. Dat wie de eerste mogelijkheid voor Cambuur. In een eerste helft die net de boeken ingaan als een geweldige wedstrijd van Cambuur kant. Hier het mooie de omstandigheden te maken. Wie het dat stadion. Want dit is een prachtig hakje. En dan gaat Dario Ditser van terug. Dat is een led in dienst van Helmond Sport. Nou wordt de Cambuur verdediging wel heel makkelijk uitspelen. En die Dario Sits die zorgt ervoor dat Helmond Sport op een 1-0 vastsprong komt in de 24e minuut. Daar is het hakje. En daar is het Sman die het verkeerd zit. En dan kan er net een mees meer wat ontwan. En dan is Sits er van terug. Komt de keeper er nog wel uit.
Maar het jouwt al hier niks meer. Dit hakje van Van der Hurk, ja, het is natuurlijk een hele lepe speler. Die Van der Hurk, dat doet hij prima. En het wordt een keurig aanmaken. En staat in Cambuur achter de feiten om. En wat het zien dat het weer naast Helmond Sport komt. Deze kopbal is net onaardig, maar wij constateren. Van Sturla Ottersen, de Noorse rechtervleugelverdediger van Cambuur. Maar hij gaat er net in. En Cambuur had het dreig. Maar dit is dan Fedde de Jong. Mooi schot van Fedde. Maar hier zit de keeper Wouter van der Steen weer goed te plak. Paas is mooi. Hij sjocht. Hel het uit. Ja, kwarte hoeken. Die is van de keeper. Henk de Jong sjocht het aan en sjocht dat het net goed is. De mat online worden met de technische staf. De tweede helft dan. Die zou beter worden van Cambuur. Want er werd druk zet. Uiteraard werd er druk zet op de verdediging van Helmond Sport. Hier is Sturla Ottersen die maar een klutske de bal weer waarom krijgt. Kan hij hem voorzetten. Het schot is daar van de Water. Maar die bal die gaat er net in. Dit hier wezen matten. Dit hier de liekmakker weer matten. Dan ga je binnen 5 minuten de zaak recht zet. En nou is het nog altijd 1-0 voor Helmond Sport. Dat eigenlijk er net meer om te pas komt. En die hele tweede helft zou Cambuur verdedigend jongen echt niks voor Jan. Maar ja, daar gaat het even net om. Het gaat erom uit je doelpunten maken. Dit is Milan Smit die de bal veromleidt op Remco Balk. Prachtige actie van Remco Balk. Maar dan de voortzetting. Ja, dan wordt het ingewikkeld. Dan wordt het heel ingewikkeld voor Fedde de Jong. Dan wordt het ingewikkeld voor Soeren. En dan is het uiteindelijk weer de keeper Wouter van der Steen die het in het paard leidt. Maar er komt sfeer in het stadion. Het publiek gaat erachter staan. Het loe dat davert terug dat naar je stadion heen. En dan zoen je toch zeggen, de kin net uitblouwen, dat doelpunt. Voorlopig is dat wel het geval. Dat doelpunt bloedt wel uit. Hier dan, de kopbal. Nee, gaat oer alles heen. Is het Van der Water die het weer oppakken kan. Kapbeweging van der Water. Zit nog eens een keertje in de zinstander aan. Leppelt hem dan voor. En dan is het, jongen, een schot op de peel van Fedde de Jong. Ja, dan zit het echt net mooi. Als die Dekselse keeper Wouter van der Steen het in het paard leidt, dan zit de peel succesvol in het paard. Op dit schot van Fedde de Jong. Hij leppelt hem er mooi oorheen hier van de Water. En hij doet het echt goed, Fedde de Jong. Maar hij had het geluk net mooi. En zo komen we als staren gewoon in het laatste kwartier van de wedstrijd. Oeps, Paul had ondertussen het plak in naam van zijn vervanger, Marsman. En dan zet hij de bal voor, kan voorthellen worden. Maar dan is der Hensmaker. Jazeker, dan is der Hensmaker in de sectiemeter. Skiertjochter Allard Lindhout is, ja, ik moet zeggen, tamelijk rigoureus in zijn beslissing. Maar het is wel degelijk hens van Jonas Scholz, Duitse verdediger aan de kant. Ja, dan komt Milan Smit. Nou, dan zit hij er toch in, Milan? Nee, hij zit er net in. Wouter van der Steen pakt hem, maar dan is er wat constateerd. Daar is iets net goed in. En dat betekent dat deze man, Milan Smit, de penalty nemen moet. Verbazing, verbjustering aan de kant van Helmond Sport. Die denkt van, nou, dit hebben we aardig wel hebben. Maar skiertjochter Allard Lindhout is, ja, in zijn commentaar vrij duidelijk. De keeper komt te betiert van de lino aan. En dus maar die penalty aan worden. Nou, dan zit hij er nou toch zeker wel in gaan. Nee, hij gaat er wel net in. Jonge Milan Smit. Hij mist 2 keer een penalty. Vorig jaar miste hij er nooit in. Die Ros is er al jaar in. En nu staat die keeper Wouter van der Steen 2 keer in het paard. En dan begint hem wat uit te tekenen in dit stadion. Dat je viel, ja, als je dit al hier missen, dan wordt het wel een heel ingewikkeld verhaal. Dan moet er toch wel een wonder gebeuren, wil er nog gescoord worden. Nou, dat kan, want dit is vanzelf een alleraardigste paas. Balk met de bal, waarom lezen dan op Milan Smit? Nee, wel net lekker. Dan zie ik altijd wel een poort of een lief van een Helmond Sportwiel ertussenin. En zo komen we in de blessuretijd. Zo'n minuten worden erbij telt. Dat wie een even de ster van Cambuur te min. Hier is een overtreding van de doelpuntenmaker Dario Sits. Ja, die protesteert nogal heftig en hevig. En dat komt hem gewoon te staan op een rode kaart. Nou ja, Desil Helmond Sport. Nou, ik ben net van wekker lezen in de laatste 3 minuten. Het onbegrip is er vol. Hier is de vraag van waar is dan die ingooi? Nou, of de vrije trap. Wie maakt het overtreding? Is dat Paul of Sits? Nou, de skiertjochter is duidelijk. Sits trouw. Henk de Jong kreeg wegens protesten van te kwart bijtellen van extra tijd. Echt een gele kaart trouwens. En in die extra tijd zitten we nou. Maar deze bal van de Water leidt hem erom. Ja, en daar is hij er. De keeper Thijs Jansen. Maar ja, je bent net van niks keeper worden. Dit schot dat verdient 4 uur de goal van zijn collega Wouter van der Steen. En dan kunnen we constateren dat de start in het nieuwe Kooistadion qua resultaat vals is. De stemming weer fantastisch. De sfeer weer uitstekend. De verkeersmatten weer oké. Maar het resultaat is gewoon net goed. Ja, we hadden kans nog een keer. Ik vond de eerste helft dat we spanning, maar het is te traag. En ik ga in de kleedkamer zeggen, ja, het lijkt wel wat sleepmiddelen nemen bij dit.
Maar dat mag verhoren, dat mag nou van nou. Dan krijgen we hetzelfde. Hè? Maar als het dan goed reëel just, dan spelen we haast met hetzelfde team als vorig jaar. En hier wordt het best moeilijk. Dus dan mag gewoon wat verhoren, de jongens met fit worden die erbij komen binnen. En dan krijg ik een impuls. Hè? De tweede helft zegt ik een impuls in. Ja, jongens die er aan in kennen vanwege hun blessures, die kunnen maar kwart spelen. Hè? Maar kerst wel iets doen. En dat mag eigenlijk net dat we daarmee starten kunnen. De eerste wilde ik gewoon door het midden schieten. Keeper blijft lang staan, ja, dan pak je hem. Gewoon allebei zonder overtuiging. Wat je zegt, dat was niet wat we gewend zijn. Toen dacht ik van oké, wacht even, nou mist hij er één. En dat is tamelijk uitzonderlijk, want ik heb het eigenlijk nog nooit gezien. Misschien zegt hij nou tegen een ander, doe jij maar even. Maar je wilt hem zelf nemen, je pakt hem gelijk weer. Ja, en ik ga de volgende ook gewoon nemen. Dus, ja. Dus nee, dat is wat ik zeg, het kan een keer gebeuren. Hier leer je ook weer van, dus nu weet ik weer wat ik volgende keer anders moet doen. En ons af hier dit Cambuurjournaal. Het is klaar, hij zit erop. De eerste wedstrijd in het nieuwe stadion. Er wordt fleurig teruggebouwd en stadion wordt het mooier en mooier. De eerstkomende wedstrijd is ook van belang. Dat is voor Cambuur de uitwedstrijd in Topos. Die wonnen de Jouters vorig jaar met 8-1. Samal zult nog net beginnen, maar de 3 punten zijn opnieuw de zaken met Cambuur op je zil. En zelfs keer met al je patiënten in een nieuw Cambuurjournaal. We zijn er komende sneeuw weer met dit programma. Graag gewoon dan. Het Cambuurjournaal, waar het mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer.